Mijn moeder schrok zich wild, want wat moet ik met 2 Japanners? Dit is Joost. Joost van Bodegom. Met meer dan 86 jaar levensuntervindingen bouw je verschillende verhalen door de jaren op. Ze had er burgemeester west in verschillende plakken in Dreens en in Friesland. Wie hij vastzitter van het Koninklijke IJsinga-planetarium en ze zet er zich ik in over het verliezen van de nasleep van de koloniale oorlogen in Indonesië. Waar hij als baan in de Tweede Wereldoorlog opgegroeid is in een jappenkamp en is dit een greep van zijn verhaal. Wij waren geïmponeerd door de Japanse troepen die binnentrokken met hun materiaal en dat soort dingen. En even verderop was er dus een kazerne. Dus daar liepen heel vaak mensen die van de kazerne naar het centrum van Blitar gingen. En mijn broer en ik stonden daar op een dag te kijken. En ja, 2 Japanners, en ik weet niet meer precies, maar wie er met groeten of aardigheid begon. Maar mijn broer en ik liepen naar ons huis toe over het grote oprijlaan. En die Japanners die volgden en die dachten dat ze mee konden komen. Mijn moeder schrok zich wild, want wat moet ik met 2 Japanners? En ja, laat ik maar beleefd zijn en in het Engels waarschijnlijk of met handen en voeten of de heer een kopje thee wilde. Nou, dat wilden ze wel. En zij het huis binnen en toen zijn we op de veranda gaan zitten. En toen schrok mijn moeder zich wild, want we hadden daar op de tafel in de veranda, waren mijn broer en ik bezig met een puzzel. Gekleurd en wel van Koningsdag in Engeland, Troeping de Collar, de berenmutsen met al hun parade. En mijn moeder schrok, want die dacht, ja, dat was natuurlijk dat was de vijand. Maar die Japanners die keken hun ogen uit, wisten niet wat ze zagen. Was waarschijnlijk de eerste keer dat ze een puzzel zagen. En zijn met ons aan die puzzelen gegaan, tot we die puzzel af hadden. En intussen kregen ze een kopje thee. Die hadden de dag van hun leven, want dit hadden ze nog nooit meegemaakt. Al buigend en dankend hebben ze afscheid genomen. En de volgende dag werd er bij ons een grote mand bezorgd met koekjes en fruit en taartjes als dank voor dat bezoek. Toen ik met nabestaanden en een overlevende naar Ravensbrück ben geweest, het vrouwenkamp, met overlevenden en nabestaanden. Maar ik weet nog van de Ravensbrück-tijd, samen met die overlevenden, met die ene overlevende die in Ravensbrück het verhaal heeft gehouden. En toen dacht ik ook van, wat doe ik eigenlijk? En toen een soort motto voor mezelf heb bedacht. Ik doe dit dicht bij toen, met het oog op morgen. Dus de verhalen van toen vertellen, doorvertellen en proberen als afschrikwekkend voorbeeld te dienen voor de toekomst. En ook de hoop te bieden dat er nog vele overlevenden zijn. Dicht bij toen, met het oog op morgen. Wist u nou benijd worden hoe Joost opgroeide in een jappenkamp in de Tweede Wereldoorlog? Beluister je de podcast van Joost van Leen en Vries op Spotify.